Oké, dus ik heb de Subaru weer van zolder gehaald. En zoals ik al gezegd had, had ik de vorige keer, dat is inmiddels ook alweer meer dan een jaar geleden, heb ik hem een keertje geprobeerd te starten. De motor zat helemaal vast, ik had hem natuurlijk niet goed schoongemaakt, helemaal uit elkaar gehaald, schoongemaakt, weer in elkaar gezet. Een paar uur mee bezig geweest en echt, het starten is altijd een issue, maar nadat ik dat gedaan had, de eerste keer trek ik aan de starter en hij start. Dus dat was helemaal top. Het enige probleem was dat ik toen weer, geen tijd meer had, haast had en weer dezelfde fouten gemaakt en hem niet schoon heb gemaakt voordat ik hem op heb geborgen. En nu is het weer een jaar later. Dus wat ik gedaan heb is even kijken hoe die erbij was. Hij zat dus vast, ik kreeg hem niet gedraaid. Dus ik heb hem weer gedeeltelijk uit elkaar gehaald en eventjes lopend gemaakt. Dat ging eigenlijk vrij makkelijk en hij ziet er verder goed uit van binnen. Niet geroest of weet ik wat. Dus het zou in principe weer moeten werken. Wat ik trouwens ook niet had, ik had geen zender meer. Ik heb, zoals ik op ons Grindelwald Bastards kanaal al heb laten zien, een nieuwe zender gekocht. Ik heb de oude servo's er nog even in laten zitten. Die wil ik eigenlijk ook nog een keer vervangen. Maar om eerst te kijken of die het verder doet, heb ik de oude servo's gewoon laten zitten. En heb ik alles weer aangesloten. Ik had nog, een nieuw, het was ongeopend kannetje fuel. Die heb ik erin gegooid. En nu is het wat mij betreft een kwestie van, dit is de kaf, trouwens nog steeds een mooi ding. Nu is het een kwestie van kijken of ik hem weer aan de gang kan krijgen, of ik hem lopend kan krijgen. En dan even testen of die met deze nieuwe zender en de oude servo's nog een beetje rijdt. Als het allemaal loopt, dan sluit ik niet uit dat ik de servo's nog ga vervangen. Maar goed, laten we eerst eens kijken of die überhaupt wil starten. Oké, er ligt sneeuw buiten, dus het is even niet zo handig om het buiten te doen. Dus ik heb even een vuilniszakje gepakt voor de ongetwijfeld lekkende brandstof en uitlaatzooi. Zeker omdat die tijd niet geloven heeft. Ik weet niet wat er in de uitlaat allemaal zich heeft gevormd, dus het zal een beetje dirty zijn. We zullen de zender aanzetten. Ik had al even wat, ook qua sturen en zo, had ik al even wat ingesteld. Dat de uitslag wat minder. Even kijken of dit nog doet. Nee dus. Vraag eens even waarom. Oké. Weird. Alleen de stuurservo doet het niet om een of andere reden. Kunnen we dus even niet meer rijden, maar eerst maar eens kijken of die wil starten. Ik heb ook nog een hele oude gloeiplug verwarmer, om de gloeiplug aan te zetten, gevonden met een enkele cel, nikkel-cadmium. En die heb ik nog op kunnen laden, dus dat is ook op zich al heel wat. Ik weet niet hoe lang die het doet, maar in ieder geval doet hij het. Dus we gaan maar eens even kijken of we het ding kunnen starten. We hadden al wat geprimed. Misschien dat ik de... Ja, die haal ik even affilteren. Dan kan ik even wat beter zien wat er hier gebeurt. Ik heb verder qua instellingen niks gedaan, omdat die de laatste keer gewoon meteen startte. Dus ik heb carburateur en dergelijke heb ik niet aangezeten. Dus we gaan maar eens even kijken of we hem kunnen starten. Gloeiplug. Tegen.
Nou ja, iets staat er nog niet helemaal goed, maar hij liep in ieder geval. Stel zoiets. Ja, als ik de rooklucht eraf haal, dan stopt hij er meteen mee. Even kijken waar dat aan ligt. Maar het zou kunnen dat dat met de kou te maken heeft. Hier een nieuwe voor het. Servers eruit. Twee redelijk oude Graupner servo's. Nou, die zijn echt. Die hoorden bij mijn groene Graupner. Nee, het was multiplex trouwens. Nou, ik weet niet waar. In ieder geval een C577 en een C4041 servootje. Nou, die hebben hun dienst wel bewezen. En die ga ik gewoon maar vervangen. Ik ga even kijken of ik dezelfde rubbers moet gebruiken of dat ik dat op een andere manier kan oplossen. Ik heb twee nieuwe Savux, staan puntjes op, Savux servootjes. Waterdicht, metalen tandwielen, dus dat zou goed moeten werken. Ook tegen een stootje moeten kunnen. Ik moet alleen even kijken of ik die op dezelfde manier in die houders kan krijgen. Het is allemaal vies en gebruikt. Dan heb ik hier onderdelen en ik zie dat daar ook rubbertjes bij zitten, dus die zal ik gelijk ook maar vervangen. Oké, ik heb vier rubbertjes gevonden, nieuwe, en volgens mij horen deze busjes er ook in om te voorkomen dat het schroefje zichzelf erin trekt, dus die ga ik proberen te gebruiken. Ik heb even gekeken, ik heb ook nieuwe schroefjes bij deze servo's, maar die passen waarschijnlijk niet goed in de draadjes die hier al in zitten. Dus ik ga denk ik de oude schroefjes maar gebruiken. Maar zoals gezegd,
Oh, heb ik ze zo goed apart gehouden? Dan weet ik toch weer niet meer welke zijn. Maar volgens mij zijn dit de vier schroefjes die ik nodig heb. En dan gaan we ze maar vier erin zetten. De rubbertjes erin. Het touwtje aan die kant. Ja. Eens kijken of dit wil lukken. Zit daar nog een boven- of onderkant aan? Wel een voor- of een achterkant, maar geen boven- en onderkant, geloof ik. Even kijken of dit lukt. Nou, dat lijkt aardig te gaan. De neiging om dit een beetje snel af te raffelen, omdat je nu wil gaan rijden. Maar het is eigenlijk natuurlijk wel verstandiger om hier even de tijd voor te nemen. Eigenlijk is het ook gewoon leuk om te doen natuurlijk. Beetje pielen. Zo, die zitten erin. Nou kijken of we deze dingen er ook nog in kunnen krijgen. Of niet. Ja, dat is best lastig, zie ik alweer. Maar goed, we zullen het niet gelijk opgeven. Ik neem aan dat dit ook hoort. Dat die ijzeren busjes hierin horen. Misschien even de gaten wat groter maken. Met enige dwang lukt het ook wel, denk ik. Hoewel... Nou, laat ik het voorzichtig zeggen dat het niet echt zo soepel gaat als dat ik zou willen. Maar goed. We zijn nou bijna bij de laatste, dus die is goed. Alleen deze ging niet helemaal soepel. Om een of andere reden. Even het gat een beetje helpen. Dus heb ik natuurlijk nog wel eens een busje van een andere servo, maar die wil ik eigenlijk ook gebruiken. Dus toch beter even. Het zou kunnen dat je nu hebt. Ja. Nou, oké. Okay. Zou het moeten zijn. Nou kijken of we deze weer hierin kunnen zetten. Even om een beetje schoonmaken. Enigszins. Zeggetje erin. Hoe gaat het? Oh, wacht even. Dan moet ik die even daar doorheen. Pielen. Servo erin. Hopelijk past die ook. Oh, nou. Niet helemaal dus. Dat probleem had ik even niet verwacht. Kijken of we dit kunnen verschuiven. Ja. Alleen, of het voldoende is, weet ik even niet. Ah ja, nou kantelt hij natuurlijk een beetje. Nou, dan moet ik toch deze even er helemaal uitschroeven. Goh, het zou echt een keer helemaal mee zitten. Zou dat nou gewoon toch een andere maat zijn? Het lijkt er wel op. Ze zijn een fractie groter inderdaad. Een fractie, maar net voldoende om een probleem te veroorzaken. Ja, ik wou zeggen, met geweld lukt het wellicht. En dat lukt. Nou, die er weer in, als dat kan. Als die enigszins verbogen wordt, is dat niet zo'n ramp. De aandrijfas zit daaronder. Die willen we natuurlijk met rust laten. Ja, kijk. Nou. Het zit lekker strak, zullen we zeggen. Die er nog in kunnen krijgen.
eventjes op de server vast te zetten. Nou, dat zou, famous last words, geen probleem moeten opleveren. Dat lijkt inderdaad vrij goed te gaan. Dat de juiste, hoe noem je dat is? Oh, en de server moet even genuld worden. Laat ik daarmee beginnen. Want op het moment dat ik hem vastzet en iemand de zender aanzet, wil ik niet dat hij ineens in een hele andere stand draait. Hij staat mooi genuld zo. Dan mag die dicht. Is dat zo? Ja. Even kijken of deze daarop past. Want daar hebben ze verschillende vertandingen in, zeg maar, in die servohoorntjes. En het is even de vraag of dit dezelfde vertanding is. Niet helemaal goed hoor. Dat past dus niet. Ja, dat is wel heel vervelend. Nou moet ik kijken of ik ergens in mijn onderdelenbox het servohorentje heb. Wat past op dit servo dingetje? Dus dit is een Sanwa Accoms onderdeel. Is maar. Ik wil het eraf gaan halen. Dit is. Ja, ik weet niet of dat te zien is, maar hier staat Sanwa Accoms op. En blijkbaar heb ik een andere nodig. Nou is het even de vraag of ik die heb. Anders zijn we natuurlijk verder van huis. Ze zeggen wel eens: de kunst van het opruimen is weten wat je wel en niet weg kan gooien. Ik heb de nodige onderdelen gevonden. Of dat dezelfde is. Nou, dat moet ik maar even uitproberen. Tamiya Futaba. Ja, die past. Oké, dat is dus het probleem. Gaan we kijken of we deze eruit kunnen halen en of die andere daarin past. Want hij ziet er wel iets anders uit. Dus ik hoop. Ja, dat ziet er heel anders uit. Hier heb ik nog wel iets. Zou het dan toch? Ja, ik heb er natuurlijk wel twee nodig. Even kijken, wat is dit? Ja, kijk. Tamiya Futaba. Het onderdeel wat we zoeken. Briljant. Echt briljant. Nou, kijken of we het er ook nog in kunnen krijgen. Zo, zo riep hij nog. Ja. En dan, zo toch? Ja. Ah, briljant. Nou moet die dicht en dan moet hij erop. Ja, kijk. Briljant. Die erop. Dat kunnen we, als dat nodig is, wel bijregelen. Dan kijken hoe die loopt. Oké, nou, dat is in ieder geval gefixt. Ik zal deze server nog even indoen, zodat die ook genuld is. Want dit is ook weer een Sanwa. Dus dat Graupner is blijkbaar weer compatibel met Sanwa en ook al wat erop stond. Oh, dit is wel een hele
uitgebreide servozever. Nou, dus eens kijken. Dit was... Akkoms Sanda, dat was het. En Tamiya werkte vroeger met Akkoms samen. Blijkbaar is Sanda dan hetzelfde vertanding erin. Maar goed, we gaan kijken of we dit onderdeel kunnen vinden. Voor Tamiya Futaba. Dat zou dan in dit witte zakje moeten zitten. Het zou natuurlijk wel briljant zijn als we dat gewoon op deze manier konden fixen. Maar... kijk. Dit zou het wel eens kunnen zijn. Ja, Tamiya. Futaba. Ja. Ik weet nog dat Robbe was volgens mij Futaba. Akkoms, ja, dat is natuurlijk Akkoms. Tamiya, geen idee. Dat Tamiya's eigen zenders... waren dus blijkbaar ook hetzelfde als de Futaba-zenders. Nou, goed, we hebben in ieder geval... Echt, soms moet je ook echt mazzel hebben met dingen. Ja, het is natuurlijk ook wel mooi dat ik het gewoon bewaard heb. Terwijl ik toch best veel weggooi. Maar dit gelukkig niet. Namelijk dit dadelijk onder spanning weer terug. Dus dat wordt ook nog even lachen. Of we dat voor elkaar gaan krijgen zonder drama. Dat het dadelijk ergens door de kamer heen springt. Maar goed, we gaan het gewoon proberen. Zou ik hem er zo in kunnen duwen en hem dan over kunnen laten springen? Dat is nog niet zo'n gek idee, denk ik. Ja, jongens, kijk. Ook hier wil ik weer voorkomen dat ik mezelf... verwond. Dat gebeurt namelijk nogal snel met dit soort akkefietjes. En volgens mij ben ik er. Als hij er eenmaal grotendeels op zit, dan haak ik die andere eraf. Dan kan ik hem sowieso plat duwen. Ja, kijk. Hij zit nu op het goede. Aanduwen. Kijk eens eventjes. Briljant. Die gaat mooi weer terug in het zakje. Want ja, wie weet, over 20 jaar willen we hem weer terug veranderen. Zo. Hoppakee. Batterij was op, kaartje vol, nou, noem het maar op. Dus ik heb hem even aan de accubankje gehangen en het kaartje leeg gemaakt. Dus we kunnen weer verder. Waar waren we gebleven? Stuurservo, die heb ik er weer aangezet. Kapje erop aan de voorkant. Ik heb ook eventjes de, zeg maar, het soefje in het midden wat de... het servo-severtje, het servo-hoorntje aan de servo bevestigd, zodat het er niet afgaat, heb ik ook de originele Savex-schroeven genomen. Dat zit natuurlijk een stuk beter. Dat heb ik ook bij de gas-servo nog even gedaan. Dus dat zou eigenlijk goed moeten zijn. Ja, dan blijft er maar één ding over. En dat is alles aansluiten en even kijken of het wil werken. Dus we zullen eens eventjes de accu eraan hangen. Wat ga ik zeggen? Daar mis ik iets. Een verloopstukje. En die kan dan
back. Oh ja, zit volgens mij aan de binnenkant. Ja, dan hebben we spanning. Ik zal die ook even aanzetten. Ja. Dan gaan we weer. Sturen is 1. Dat is deze. Sturen is 1. En gas is 2. Waarom dat altijd een soort van juttert, snap ik nooit. Met die servo's is het tegenwoordig toch modern spul. Je zou toch zeggen dat dat gewoon allemaal goed zou moeten gaan. Nou, we hebben hier. Oh, hij draait alleen verkeerd om. Dus we moeten hem even reversen. Maar verder. En hij. Dat is de trottel, de verkeerde. Zit op een onlogische plek wat mij betreft. Oh, hier stuur. Klein beetje bij. Ja, dat zullen we er wel doen als we gaan rijden. Maar dat werkt deze. Werkt goed. Alleen de stuurservo moet nog even omgedraaid worden. Even kijken. Een nieuwe zender. Dus dan moet ik altijd weer even kijken hoe dat werkt. Hier, kijk. Language. Model. EPA. Zou dat zijn? Ja, dat was het. Nee, dit is niet. Dit is alleen de uitslag. Die hadden we al gefixt. Verder. Kijken of we kunnen verzinnen. Of er ergens direction staat. Reverse. Zou dat het zijn? Steering. Reverse. Ja, dat is het. Kijken of die qua uitslag misschien nog iets minder kan. Dat is dat EPA verhaal. Dan had ik hem al enigszins Steering staat op 65. Ja, dat klopt ongeveer wel aan de kant. Oh. Ja, die bediening van die zender vind ik nou niet heel erg intuïtief. Maar dan moet je er weer uit. Dan moet je naar de volgende. Dan moet je er weer in. Nou, die mag dan op 55. Prima. Helemaal goed. Exit. Rechts, links. Gas. Rem. Nou, dat werkt als een spreekwoordelijke tierenlier. Uit. Dus dat is mooi. En dan nu deze schakelaar staat aan. Hey, dat is gek. Oh, ik zie het al. Dat is natuurlijk niet zo slim. Dat moet via de schakelaar. Dat moet via de schakelaar. Zo. Juist. Ja, helemaal goed. Nou eens kijken of we dit een beetje fatsoenlijk in dit bakje kunnen rotten.
Ja. Want dat wil je nou ook weer niet helemaal los hebben liggen. Nou, volgens mij zou er eigenlijk een stukje schuim of zo bovenop moeten doen. Misschien een stukje spons of zo dat ik even moet zoeken. Dit vinden we hier een soort natuurlijk plekje. Ja, dat vinden wij. Dan kunnen we de antenne er ook nog een beetje uit laten komen. Draadjes hier, de servo erin. Ja, dit hoeft gelukkig in principe niet meer open. Behalve als ik de accu moet opladen, er zit een flinke in. Dus voordat die leeg is, zijn we waarschijnlijk wel weer wat verder. Dit moet hierin. Ja, het voordeel van dit plastic bakje is toch ook een beetje minder spatwater en modder in de bak. Beschermt wel iets natuurlijk. En de aluminium bodemplaat blijft dan toch ietsje meer beschermd. Niet helemaal vol met krassen zit, dus ach. We zetten hem er gewoon maar weer op. Ik heb geen idee of er nog onderdelen voor dit chassis te krijgen zijn. Zo oud al. Ik denk dat het. Ja, wanneer is het, hoe oud zal dit zijn? 2000. Ergens 20 jaar oud zal het wel zijn, denk ik. Ik heb hier trouwens wel een andere, niet originele brandstofmotor opgezet. Hier zat van Tamiya motortje bij. En daar had ik problemen mee met starten. Uiteindelijk deze gekocht. Heeft ook wat meer vermogen. Onderaan de streep. Weet je, denk ik dat die Tamiya motor het ook wel deed, maar dat het gewoon instellingen waren die niet goed stonden. Maar goed, er zit in ieder geval nu een prima kwalitatief ook wat beter motortje in. Die even recht pakken. Ik heb ook nog eens de neiging om eraf te schieten, deze slangetjes. Maar goed, oké, nou. Nou bedacht ik mij net nog iets. Ik zei nog van, oh ja, laat ik dat nog even doen. Dan weet ik niet meer wat het was. Ja, ik weet alweer wat ik nog moest doen. Ik wilde dit aan de voorkant hier nog even vastzetten met een tie wrapje. Moet dit kunnen? Ik zal voor de vorm de kap er even op doen. Zodat we een beetje meer kunnen zien. Als ik tenminste die kraakjes kan vinden. Hoe het ding eruit ziet. Ik vind het nog steeds een super cool ding. Ik vind die Subaru, die zeg maar originele Rally Impreza, nog steeds eigenlijk de mooiste. Ik kan vinden waar die tikkies zitten. Ik heb die posts nooit afgeknipt. Ze zeggen, ja, waarom niet? Ja, dat is een goede vraag. Ze blijven er doorheen steken en lelijk, dus heel veel mooier wordt het niet als je ze afknipt. Daarbij is het uiteindelijk ietsje makkelijker om ze, als je de kap erop wil zetten, als je wat langere pikjes hebt. En nou goed, als die rijdt zie je het amper, dus ik heb ze maar laten zitten. Ik heb hier wel, eigenlijk moet je volgens mij alle ramen eruit snijden.
zegt men, om de hitte, om luchtstroom te krijgen. En zeker de voorruit. Maar ik heb één zijruit eruit gehaald. Ja, yeah, volgens mij is het goed genoeg. Oké, nou, dat was het project. Maak de Subaru weer klaar. Cool ding. We gaan er dadelijk mee rijden. Gewoon eventjes wat extra landstof erin doen. Zo filmt hij. Dus als jij hierop richt, dan kan je dat mooi filmen. Recht houden een beetje, dan kan je dat mooi filmen. Dan kijk ik of die start. Dan zou je net zien dat hij nou niet start natuurlijk. Gloeiplug, daar moet ik een nieuwe voor kopen, want deze is niet meer zo goed. Oké, ja. Even een beetje pompen. Dat hij een beetje brandstof krijgt. Die aan. Kijk je dat? Wel leuk, hè? Goed gedaan. Ja. Hey, top. Nou mag hij uit. Oké, doe maar erop. Ja, doe maar erop terug.